Ans thema van der dat ons om ding goud merken. Wel, dat ons ik vielleicht niet bloos om goede machine bouwen, oder goede arbeid doen, goede gereedschap hebben. Dat ons ik dollar om wat van de gelegenheid we hebben. Doch wil ik gleich in een beetje bijspel te merken van ons gereedschap. Wer is alle farmer hier, heeft mijn hand op. Ik weet wel of ik de farmer reed, maar dat is er nog makkerig met die. Je zijn meistens, wer is een geschäftsman? Aha, dat zijn ook niet zo veel. Wat zijn die anderen dan? Bloos mensen? Arbeiter, oké, good. Wat bruk je om te arbeid voor? Bicycle er een 40. Wat is de onderscheid? Is een bicycle 49? En vorm 40 oder een Fleischpaddler, niet? Fleischpaddler, dat is wat ze aan een bicycle. Ze paddelen vlees. Ja, en wat bruk je in 40? Waarom ga je niet te fout? Dat is te wiet. Woon niet als het te wiet. 1 kilometer, 100 meter. En ik vraag me, een van mijn zeens hier have van de we zijn zij zeent, die zijn hier spazieren. En als we af een voorwieler gekauft hadden, dann bestel ich manchmal, sie sollen von da und da gehen, vielleicht den Tang holen oder was. Und an der anderen, sie 100 Meter weit den Four-Wheeler holen, kommen hier dicht an, von 50 Meter den Stang noch mitbringen. So, dat wir auch al te weit. So, wat is goud merken? En mir anke da ein Thema von te merken. Ich glaube, wir fingen in der Bibel auch war so eine sehr feine, wundervolle Gedeihen, wo wir denken können, goud merken. Ich vertel manchmal eine Schweinsgeschichte. Wer hat die mal gehört? Heeft mijn hand op. Oh ja, dat is een. Oh, dat kan ik dir noch weiter vertellen. Dat is een paar sterk. Die haben mijn Schwiegervater mir verteld. Lang terug, dat is al lang dood. Aber mir ist die Schweinsgeschichte sehr interessant. Bloß auch als ein Bild, wo wir goud merken. Ja? En wenn wir reden von goud merken, someday worden het na een gone bechanen. Ja, Sünde bechanen. Jakobus Kapitel 5 sagt, Gott bekannt jene Sünde und vergeeft je untereinander. Und dann bet für je untereinander. Das ist das Ziel. Und wenn wir denken an Gott merken, ich will ein klein bisschen von das Bild vertalen, und dann werden wir die Geschichte von den Schwein hören. Das ist eine Schweinsgeschichte, ja. Hier habe ich das Bild von Gott merken, ja. Und wir sehen, das habe ich so gemalt, dass zum Beispiel, das Tier hier, wat je daar zijn kennen, dat is mijn vleesel, dat dat is mijn trouble. Dat is mijn bara, dat is wat mij onmogelijk is, dat is waar ik niet goed veel. So, en dit is wat we veelmaal nog checken doen, en dat zag je in 1 Samuel 16:7, de mens die checkt wat voor uwen is, en God checkt dat hart aan. En vars vingen we dat aan. En wanneer we willen aan denken aan something goud merken, dan bruk we even dat te checken wat mij bothert, en hem harten aangaan zijn waar is. Zo, een andere weer, wanneer ik ga vielleicht uitgeglast, ik zie vielleicht een beetje fleischlich geworden, vielleicht, oh, wie würde zijn niet ganz nur leib juift, en vielleicht sogar een beetje dal geweest, kan alles zijn, ja. En ik had die ziemlich sehr uitgegrunst. Dat is wat je passiert is. Weil Zachas mir das angelegt, warum? Wenn sich weiter, dass du feilst nicht gut. Du feilst schlecht von was ich dir gesagt habe. Und wenn ich dann check, was ich gesagt habe, dann kann sein, ich habe rechte Wert gebracht, bloß meine Uhr wieder rot. Wie ihm das sagen? Und dort mag die feilen. So dann feilst du wirst sein, ja, ich bin mal Panatop, und die grunstmüte, wir dal. Nou, wil aan mij komen en zeggen, waarom bist du dal? Waarom dat je dem Bruder so wei? Nou, ik wil nur dal. Nou, Jana zei du wirst, no. Ik zei dem bloß de waarheid. Dat is alles wat ik deed. Wel, zegt de Bruder zu mir, Jana feilt over wij doen. Nou, aber wat jij mij daar aan?
Kann ich nicht die Wahrheit reden zu irgendwem? So, wenn wir denken an Goutmoaken, dann check wir anders. Dann check ich nicht nur, was ich gesagt habe, ich check gerne mit dem Herzen an, was ich getan habe. Wo fehlt er? Was haben geworden? Und das ist ein klein bisschen Thema, was wir haben. So noch eine feine Geschichte von den Schweinen. Da wir in Darb, und das ist auch ein so ein Mensch, der sagt, was manchmal zu viel redet, und er ist ein bisschen verstellt und vergrunzt, über was alles passiert im Darb. Er sagt mir einmal gerade so, dass der Hälfte von diesen obersten Darb sind Schwein. Well, ich hätte sich gesagt, Prost, nicht? Wie Menschen sind nicht Schwein? Was sagt das? Und all was rumgerät im Darb, und das ist der Darb sehr lang nicht gut. Dort wir so nobe haben ans Darb, was der Hälfte von uns Schweine. So, der war sich eigentlich, dass jemand Darb schuld, und das Darb schuld, der war sich eigentlich so laut wenig tachen ans Darb, und dort wird geregelt worden. Und dann geht er und sagt diesen Mann ab, und sagt, dass sie sagen, du hast gesagt, der Hälfte von diesen obersten Darb sind Schwein, und ist das so? Ja, das ist so. Ja, sure. Well, das ist ein Ding, was wir hier nicht erlauben. Wir waren zu Schuldenkrauen, in der Schule oder in einem Gebiet, und dann wirst du da kommen zurücknehmen. Alright? Dort der Fall ist und over dort. So, sie merken die Schuldenkrauen, die alle taub, und dann sie alle sind, das Mann, die kommt durch, dann jeder darf Schulden fahren, und dann sage ich dort, ja, wir sind hier ein Problem zu lösen, von der wollen wir die Sache regeln. Sag ich, das ist ein Mann, du hast gesagt, der Hälfte des obersten Darb wird Schwein, und wie wollen die dort merken, du sollst dort von der und nehmen. Alright, hey, und fahren, steht da und checkt und sagt, dort stimmt, ich habe gesagt, dass der Hälfte von den obersten Darb sind Schwein, und ich will das nicht zurücknehmen, und ich will das sein, der Hälfte von den obersten Darb sind nicht Schwein. Dann haben wir das zurückgenommen. So, was haben wir tun? Weil das ist ein Ding, was viel passiert an uns. Er deed bloß dort, was er gesagt hat. Dort nahm er zurück. Aber er dachte nicht an, was er dort deed. Und was hat er nie getan? Der Hälfte von den obersten Darb sind nicht Schwein, weil er nicht geändert. Kriegt jetzt selbst geblieben. So, das ist ein Ding, wo ich von der und ein Thema von habe. Dort wann wie wel het ding Goutmoaken, wat brukt dat? En wat is de rechte weg? Krijgt het woord, wie zullen gaan Goutmoaken, waar je niet in de Bibel krijgt zo vingen. Maar zeg, wie zullen bechanen? En wie zullen onze zonde bechanen? En we vingen Römer kapitel 3, zei klar, wer wir sind. Wir sind verlorene Sünder. En 1. Johannes da sagt dat, wenn wir im Licht wohnen, als er im Licht ist, da haben wir Gemeinschaft. Das ist gut. Diese Gemeinschaft braucht zwei dort im Garten Eden. Da wo sie die teuflische Macht an sich kriegen. Das wird die Gemeinschaft mit Gott hineinjinken, und das ist Gott die Gemeinschaft zwischen Adam und Eva wir zwei. Woran wir die zwei? Na, wenn Adam sagt, die Früh wird du mich aufs. Wo feilt Eva sich da? Dann sagt Adam, nur Gott checkt und pirkst mit dem Finger in den Ohr und sagt, die Früh. Die Gemeinschaft wird zwei. Das tragt nicht taub, was so passiert wird. Und nicht bloß dort, dann Gott sich nur Eifer dreht, dann sagst du, die Schlange, was du gemerkt hast. So hier wieder alle zwei. Nu reden wir von Goutmoaken. Und das wird von 1. Johannes fingen, da sagt er, wenn wir am Licht kommen, so ist Gott am Licht ist, dann haben wir Gemeinschaft voneinander. Und dann sagt er, und wenn wir sagen, wir haben nicht Sinn, dann dürfen wir leben. Dann leben wir. So wenn wir sagen, ich kann nur schon gedonen, dann sie kann leben. Und dann denkst du wieder, sagt er, dann sie eigentlich mal bloß ein Lehner, ich merke Gott zum Lehner. Warum? Wenn es sagt, wir sind Sünder. Dort waschen, du hast es erklärt, wo Gott vergeben hat. So, hier werden wir das Paket ein bisschen nehmen.
dat somehow heeft deze ganze Lösung, dit ganze Goutmerken, dat heeft nog wat te doen met vergeven. Dat is wat goed wordt. So, wer is de eerste wat vergeving bracht? Dat is ons Herr Jesus Christus. Dat hebben we in de Klasse gehad. Daar darf ik niet lang van reden. Maar vergeving is een connection met wanneer we wel het ding goed merken. Ik nog eenmaal een beetje van reden van dit beeld. Wanneer we werkelijk willen ontvangen te denken, wo kan ik ding goed merken, dan ga ik, zoals Jezus deed, op dem weg naar hart en ik kijk wo mijn partner dat je gaan heeft. Dat zijn dan tussen mijn broers, mijn zoon, mijn dochter, of mijn neighbor, of waar het is, ik verzeker me niet te laten, wo die persoon dat je gaan heeft. Met die uittuiging, onderhouding, oder strijderie, wat we gehad hebben, vang je aan te denken aan wo je de andere persoon dat. En dat is Jezus zijn weg. Weet je, ik heb zoveel beleefd met mensenschappen. Eerstens, de eerste jaren wat we daar deden, we met natuurlijke zaken, met geldverwalting, met schulden, waar mensen vast werden en oneenigheid hadden. En daar merkte ik dat zo ganz klaar, dat het wordt veelmaal niet gecheckt waar dem nächsten dat ging. Waar dem dat je gewonnen houdt. Er wordt bloos dit ding genomen, we kunnen zeggen, uw am uw, teen am teen. Wordt verrekend. Wel, dan weer vielleicht einer, die zegt, du bist mir noch einmal die $500 schuldig, waar ik die 5 jaar terug door liegen deed. Dan zegt de andere, nou, ik had het al lang die broeder heeft. Heeft hij die dan niet heeft? Dat is niet mijn schuld. Wel, hast mir niemals gezegd, dat u mijn broeder dat gegeven had. Heeft hij die dat gegeven? Nee, heeft hij mij niemals gegeven. Nou, dan go pulen aan. Dat is die dat schuldig. En dan jij daar doorgaan, zegt hij, ha, ik heb niemals met die te doen gehad. Ja, en wie anderen ook schuldig en die vragen er, ja, gaf ik dem dat. Weet je, dat is wat passiert is. Ik deed maar eenmaal, ik deed aan hem eenmaal gedaan. Daar dacht ik, zo nu wil ik mal tijd nemen en ik wil die zaak mal uitvoeren. En dat halen ze om 10 personen. Geldverwalter. Wel, een had een melk voor hem uitgeschickt, de andere had de vrouw dat gegeven, de andere had de mama dat gegeven, de andere had de papa dat gegeven. En zo staat weer de ganze cirkel erom. Hing er staat eng, waar ik aan dit maand wat aan te vreden, wie we zien $500, die weer 5.000 schuldig. Allebei. Had China zich neergelaten, wou die mens dat ging. Dat wordt verrekend dollar op dollar, pijs op pijs, wat allemaal dat nemen. Nächste denk, nou joh, ik weet dat, mijn opa die een beetje versteld over mij. En als je ook al veel gewaast, en dan kan je dem ook geen nog zeggen, niet meer. En wanneer dan nu vergrondst is over mij, dan wil ik die zaak maar waar redelijk gaan. Als je nou maar mijn schuld gewaast. Zo, ik ga naar dem opa en zeg, weet je wat? Jana en Jana, die zegt mij dat du had gezegd dat du weer zo tevreden bij mij. En dat weer een paar weken terug ook al zo. Ik dacht zo, nu hebben we de zaak maar regelen. Maar nu wil ik plus ik betalen, du was ook. Dan hebben we de zaak geregeld. Als je dat bevraagt. Oh, dan kan het nog meer beter worden. Ik heb het gedaan, maar wer wordt niet? Wanneer mij zo afgeproefd wordt en zo generikt wordt, wer kan daar eens doen? Ik zie, krijg zo goed mensen doen. Maar, ik zie Janne weer maar schuldig, dan wil ik dat niet regelen gaan. Dan ga ik en zeg ik te Janne, weet je wat? Mij daarop eerlijk leid, ik weet ik wie aardig. Ik weet ik zeg die zo'n wat ik niet zal zijn. Maar weet je wat? Wist du had kunt anders zijn? Wanneer ik zo gedaan had, du dat? Waarom? Een soort van goutmerken. Wordt het goud? No. Onder die zaak, Jana verlangt immer waar ik zal vragen gaan. Ha die zaak al 10 daar gered. En het is immer nog niet goud. Zo schwindels waar er irgendwo wat is, dat is waar niet goud. Nou moeten we de ganze zaak waren. En weet je wat, ik vind dat man eigen liedje staat.
Wat komt dat mijn vrouw bloos eenmaal waren de oude zaak opheven heeft, wat ik al jaren terug betjand heb. Eenmaal waren, schijnt ze te vergeven niet. Ik kan niet een kleine fehler maken, maar die waren wat de oude zaak al opheven. En de Bijbel die zegt dat God er een man aan en die holt ze allemaal uit. Nu willen we die zaak maar goed maken. En wanneer we nu maar bereden, dan willen we dat ook durchreden. Niet allemaal te ziedelij. Zo zou je goed het vernemen waren. Nu voor we maar. En dat je het geruis der Heer, dat je het zeer bozig maar om zich vertalen, nu er alle der Heer. Maar het je in cirkels. Dat raadt allemaal waren. Een kort angstje, nou ja, maar dan, die jaar, dan deed je dat. En nu hast je een krak hetzelfde gedaan. En nu was ik zal Jan alle vergeven van dit nog meer reden. Oder dit alle vergeven van Jan nog meer reden. En ik word ook al lang maar dat is krak zo. Du schmitst me ook allemaal waren ver. Dat is wat passiert. Weet je wat, ik wil niet over negatief reden. Nog een kort stootje. En dat is wat we zijn even en even. Weet je van wat het komt? Heeft het plus met de Japanisch te doen? Of Hebats? De Dalenpeiters? Met wem heeft dat te doen? Ons vleeselijke mens. En dit is wat ik je nu wil vertalen, waar we werkelijk kunnen gelijkelijk worden. Ik zei manchmal, het is te einfach te geloven. Maar daar waar dat niet goed wordt, dat heeft bloos met die vleeselijke act te doen. Dat is wat het heeft. Zo wat we het aan, wat met ons vleeselijke act te doen hebben, dan willen we nu maar een klein beetje te zien checken, en wat boort mij? So, dat kan zijn, du hast mir dann gesagt, dat kan zijn, du hast sogar, zoals de andere Geschichte, wie je zegt, ik zie een stinkhoeder, of ik zie een schwein. Maar waarom daar het hier aanmakkelijk feilen? So, wanneer we dat willen klaarmaken, dan brauchen we aan te worden, dat dat wat mij boort aan mij, dat is dat vleeselijke poort. Dat is wat mij boort. Wenn's wat wordt dat bouderen, want die van daar en te mij zegt, die best een schwein. Waarom moet mij dat wij doen? Because wanneer ik nog God check naar de waarheid vrouw, dan weet ik zie een mens. Zo wat boudert dat, wanneer dat levend is? Dat is dien probleem, niet mijn. En deze stinkhote hier zegt wie ook zo, vertel ik mijn schweer voor. Hij zegt ook, dat is einer die komt dan een preetje en vraagt, wat mag ik doen met mijn over, daar mijn stinkhote genaamd. Ja? Nou, vraagt de preetje aan, nou wist je geheen? Nee, zeer lang, ik wil gleich ik wil een stinkhoeder zijn. Nou, best du in je waast? Nou, ook niet. Nou, gleich du was in een woord? Nee. Nou, wat is die dan je woord? Du best niet in je waast, du best nu niet in de woord niet in. Wat is die je woorden? Nou, niets. Dat is alles wat het is. En dit zijn platische, einfache geschichten. En weet je wat, ik had deze geschichte mij eenmaal gebruikt en ik had gleich lang terug. En vielleicht zatst du ja, maar dat is meer dan, ik wil die geschichte dan nog vertalen. Een man, die weer bij mij ook en die redt van Engeljet. Die zegt niet stinkhoeder. Maar hij zegt wat hem Noach's man aan genaamd heeft. En hij kan dat niet verdrijven. En hij vraagt me naar een rood wat hij moest doen. En ik vertelde hem deze geschichte. En dan zeg ik, voor ik had verteld, lachte hij los en zegt, dan is het nog geen woord. Bloos maar dat u opmerken. Dat wat mij baart, want du mij stinkhoed aan is, als mijn in het vlees. Dat is wat het is. En dit vlees, dat wordt alle wij ons amamstig zijn. Zo, nu weer aangaan en wat gaan we deze ding lezen, waar we denken aan gemeenschap merken. Waar we goed merken, ja. Ik zei manchmal, dat heeft niet te doen wat je gezegd hast, wat je gedaan hast. Dat heeft te doen met of dat beter wordt, wat het is.
En dat passeren vele dingen. En weet je wat, dat zijn niet plus je vleeselijk. Het ook. Maar zeggen, gauw de man aan vrees, wanneer je moet komen, bedrijf me en zei maar eenmaal, oh, maar die houdt het er heb nog aan. Zeg, ja, wat mij wij doen? Dat is alle. Dat is voorts wij. Ora, maakt zoveel fehlen. Het wordt reeds niet meer reich. Het wordt brengt zo'n Klasse. Al die dingen schiet mij plaatselijk aan. Maar de leisung van dit is, heb ik deze gemeenschap im Licht. Waar eerst die Johannes brengen dat. En dan zegt het zo klaar, want je wordt im Licht wandelen zoals God im Licht is. Weet je wat, wenn die Klasse open vrij zijn, de andere mensen komt en zegt die alle handen dommet van die. De kost daarna hoop zijn. En ik kreeg niet veel zo. Ik kon die, geloof ik, talen van de laatste 5 jaar, waar ik je kreeg. En ik kreeg een phone call, waar hij onze klasse hier absoluut veracht. Dat helpt bloos maar niks aan. Dat wat je daar doen. En hij reed, en hij reed, en hij zegt, ik zie dat je was er niemals waren, waar ik daar aankomen. Oh, dat zeg je. Kon de derde toesluiten. Een huis voor. Kaart voor. Ei nemen. Dat je me al aan door bij hem harken. Maar no, die zegt niets. Laat hem reden. En daar is Gottes genade. Reed hij zo lang, dat hij kon naar de waarheid checken. En als hij uitgereed had, dan zei ik, dankzij broeder, ik weet, we gaan nog veel te verbeteren hier in ons programma. En dan moet wellicht nog zijn, wat we gelijk wat we verbeteren, dan kunnen we het verbeteren. Weet je wat dat heet? Die mens weer plaatselijk gedraaid. Nou, raad aan betjaan wat hij zegt. Ik wil niks aan het reden. En hier is deze almachtige kracht. Dit geeft hem licht. Plus zijn wat hij al aardig weer, dat geeft geen licht. Nu moet ik het op. Hey, nu zei me. Wat gaan we verbeteren? We hebben verbeteren. En weer staan. Dan zag je wat hij doen moet. Hij geeft ook hem licht. En dit zijn je lenen, wat Gottes woorden zijn. Dit is wat eerst Johannes zegt. Wanneer we in dit licht wandelen worden, zoals God im licht is, met een waarheid, opene waarheid, dan loopt die in schween aan. Weet je, in de wereld is niet zo. Laat die in vulpels aan. Wanneer je dat klaar hast, dat je des God zien willen, dan is dat een dood. Du kost die brieven. En wem vraagt je dan, want waarheid is? Die vlees? Dat is wat we mensen alle doen. Als dat reicht, dat die mensen mij zo kan aan? Nee, dat is niet. Maar waarom hast du het met dat? Weet je, voelt het niet reich. Het wordt vraagt niet God, wer zie ik? Wer zie ik in die nieuwen? Wie hoort dat voor zijn? Ga je dat behouden? Wo check God op ons nou? Wie zijn dat königliche priestertum? Weet je, wanneer je deze klaarheid hebt, am licht wandelen, dat königliche priestertum, wie zijn die tempel Gottes? Wel, God zijn tempel heeft niet schwien. Waarom wil ik me door met schwaar maken? So dat zijn die leisungen, waar ik kan voortzien komen. Dat nächste ding, dat heeft niet bloos een waag, dat nächste ding is van, ik die zie wat vleeselijk zie was, hoe kan ik dat goed maken? Dan mag ik me aanlaten waarin wat je gewoon heeft. Dan brug ik me werkelijk om hart aan te laten. Am licht komen met mezelf, en am licht komen met jane persoon. Dan maar eenmaal zeg ik, ja, dat is me die licht. Dat die dat heeft wij doen wat ik zeg, wat dat mij raakt, niks. Mensen je veel enige dingen beleefd wat mij kraakt zou doen. En ik vraag die werkelijk om vergeving wat ik die ga doen. En ik brok mij bijspel is dit wat we verstaan het gaan. Hoe is we dit klotje en dan dat is van ons himmlischen Vader. En deze vergeving, we hadden eerst dat we ons onjan onder zinde bechanen vergeven. En ik wil zeggen, we hebben vergeven en bechanen. En ik geloof het zachtelijk zo staan, niet? Dat we zelf vergeven zoals Jezus Christus vergeven heeft. En we hebben door nog een klein beetje naar dat beeld komen, van waar komt vergeving en waar wordt den goud. En ja, hier was een beeld wat ik brokken wil. Zo vergeving komt van God. Dat is de, hoe noemen we dat? De fabriek van vergeving.
Is dat een klein nog Beispiel? Dat wo alle Vergebung gemerkt wordt. En ik wil dat niet met materiaal vergelijken, want dat zeer veel meer waard als materiaal is. Maar dat is een actie wat God gemerkt heeft, wanneer we die brücken, die passiert karakters, hij dat versprechen hat. En toen ergens een ding goed merken. Brück wie dat. Dat is een klein beetje als wanneer du een koor verbeeld had. Zum Beispiel, du wirst dort an meine koor neu gebackt. Was wach war und hat es nicht gesehen und gecheckt und Backstein Neende, der Fender anknattert. Was wirst du tun? Wirst du gehen bei der Chor, knall die Duhl und Frau und Chor, kannst du mich vergeben, ich habe dich verbellt? No. Du wirst ihm einmal sagen. Du wirst erstens Frau, wem so Chor hast du? Well, dat staan die pannen zien. Nou, was ik wil met hem reden. Weet je wat, dit is wat we brücken. De stroom van vergeving komt van God. So de eerste ding waar ik aanwoord, dat ik geen onvrede heb van zindonen, of van fehler merken, ga ik het eerste naar de access van vergeving. En dat is bij God. En daar kan ik hem zeggen, weet je wat God, ik maak een fehler. Ik heb mij verzündigt. En dan kan het mijn vrouw zijn, of mijn opa. Daar heb ik een zin gedaan, ik heb hem wij gedaan. Als de vergeving, en God zegt, ja, sure, is de vergeving. Dat is mijn kind. Dat vergeef ik die. Wenn sie kein Jesus geschickt und der hat die Sünde alle betoeld, nicht bloß dienen, die ganze Welt. Und das dienen wir an. Wenn die dort Leute ist, wenn du dort bekannt hast, Sünde tun, du bist vergeft. Oh, das jetzt scheint. Vergebung. Und was du tun, wenn du mein Pick-up oder Chor verbildet hast und ich sage, das ist okay. Dat is maar een koor, dat zie ik einnemen ver. En ik wil me weiter met die. Ik wil die huilen, ik wil die fixen. En dan zeggen we, waar, ver waar. Wat was je doen, wanneer je die koor speelt, waar je zegt. En dit is niet alleen het wat ik die wil beiden. En wanneer je werkelijk deze vergeving van God erkennen is, wat die weet is, direct vergeeft, dan verlangt die koor waar zo te zijn als die is weer. En dat is wat man als mensen passiert. De rechte Goutmerkung is niet nur een vriend, dat is nur onze gemeenschap. Dat is wat we Goutmerken willen. En dat heeft mij en mijn vrienden staat. Want wie een ding hebben, wat ons weet dat. Ons verlangt deze gemeenschap. Hoor het jetzt slecht slopen gaan. Want we ons beide gedreien en je hebben weer wat nu nog maar afvragen. Slopen kan ik niet. En zij die, dan word ik dol. Hoe jij dat? Zo ik brok eerst herkennen dat deze vergeving bij God is 100%. Mijn zinden zijn vaag. Dan verlangt mij deze gemeenschap uit te halen. En dat is een groot pot van goudmelk. Zo hoe kan ik dat doen? Eerstens bussij. Dat is Gods rood. Dat is de Biblische rood. Du bruks repentance, bussij. Dat is wat du bruks. Ik zie schuldig. Dat naam wordt het woord bussij, ja. En dan niet bloos dat. Vele mensen doen bussij, maar erkennen niet de vergeving. Die verzeker dan nog alles te betalen zelfs. En die beide vlekken alle gewoon geld aan. Ik wil die dit tolen, ik wil die dit geven, ik wil die jant geven. En we waren einig zijn, we waren tevreden zijn. Weet je wat vergeving is? Komt zes wat. Daar is die geloven aan Jezus Christus, dat hij heeft alle zonde betaald. Wanneer du die beide dingen is klaar hast, aan die hart, dan hast du de volle gelegenheid goed te merken. En ik heb zoveel zo'n geschichte zelfs beleefd. Wanneer ik niet ganz wil bussen doen, dan geeft dat niet den vrede wat de Bibel zegt. Ik vond hem niet. Ik bruk ganz te repenten. Ik lucht me wem ver, dat is al jaren terug. En wenn een afschel je denkt, en ik kwam weins 3 stunden met dat, en ik had me, ik weet niet hoeveel 100 geschichten gedacht, waar ik ja een man wil zijn, wo wenn ik geleerd had, of wat ik had, en waarom ik niet meer wil, en al deze dingen, dat weer alles schmakje tussen de beelden. Maar niet de waarheid.
Maar ik is mij maar eenmaal entscheidendheid, God, du bist waarheid, en ik zie schuldig, ik ha je leven. En als ik dat is tijd, dan schijnt er een vrede in mijn hart. Ik erken dat ik zie een zinder en ik heb mij te hoog met die gestalt. Ik ben veel te groot om dat te staan. Wie Jana mij vroeg en ik nam hem lucht om de ver, wens mijn hoogmoed. En dan word ik duimietig genoeg om terug voren en zeggen, ik heb die vee leven. Wie wenn mijn hoogmoed, wenn mijn pride moet, lucht ik die ver. En dat is waar dus vrede komt. En dat is wat ik in wil zeggen. En dat gaat niet. Op plus zijn, ik wil terugnemen dat ik de half van jullie verschwinden aan. Dat proces wordt. En deze gelegenheid wil ik je bij de vele mensen die zeggen, nou, ik had het al. Ik wil niet waren nur Rooms voor. Nur dat een preek voor ik niet waar. Daar heb ik nog beleefdnissen gemerkt. Dat je het niemals te regelen. Weet je wat? Check hem mal aan die hart na. Check hem mal wat du dem preek has uitdoen. Wat du de kerk has aangedaan. Dat allemaal checken. Wo heeft het gewerkt wat du deed? En dan checken die hart aan. Hast du dan nog een hoogmoed? Oder kost du maar eenmaal die vlees loslaten en gaan en zeggen, ik zie schuldig. Weet je, dat is wat in je goed wordt. En vele mensen zijn daar ongläubig aan al die troubles wat we hebben. Vele mensen kunnen niet van ihre zucht los. Kan zijn alcohol drinken, dat kan zijn dal worden, dat kan ergens wat zijn. Het kan niet los, waarom? Want we hebben hoogmoed aan ons en we willen niet toestaan dat ik een verlorene zender zie. En dan heb ik al bereid aan je vers, als het je zegt, een paar honderd geschichten, dat je dacht, een van die las ik me uit en zet jaren dat half en voorvoort en zie een onvrede ben. En dan nächste Mal, wenn ich daheim komme, dann fragt mich nach Wara, wo wir die Sache fehlen, mein einmal lehen, wenn es ein Korn nicht kriegt, die Wahrheit sein. Und das ist, wo die Teufel uns festholt. Und dann verstehe ich nicht, was meint Wadagootmoaken. Dann weiß ich nicht, überhaupt. Und some Frauen, als sie das haben nötig, ich habe die Frau hier. Als sie das haben nötig, Gootmoaken? Ich sage, magst du Wadagootmoaken? Nee. Das ist kein Muss. Es ist nicht mal ein Muss, dass du nicht Christ sein. Gott gaf je deze gelegenheid. En dit is een, wat zal ik dat namen, een materiaal, wat God gemerkt heeft. Dit is een vergeving wat hij gemerkt heeft, wat werkzaam is. En dit wil ik je weiter laten. Tom ding goed merken, dat we deze vergevende aanstelling hebben, dan gaan we alles goed merken. En dan schaft dat. En dat is interessant voor mensen te bereiken van zo'n duimetje vergevende aanstelling. Ik had mal een geschichte van een persoon, die had schuld. Ik geloof $41.000 schuld, een kredietkaart en hij gegaan met dat. Zijn vriend, die rood hem toe, hij zal bankrot erklären. Wenn zijn broek dat niet betalen, dan heeft hij plus 5 jaar geen krediet meer. Nou vraagt hij mij dan nog. Wel, ik zei tegen hem, ik wil die niet zeggen dat is een zin. Maar ik wil die te roden, God zijn wunder te ervaren, wat de Bijbel leren heeft. Ik zei, waarom wist je niet? Du hast die kredietkaart, ik geloof, het 5, ik weet niet graag hoeveel. Maar hij had $41.000 schuld met interest en hij geteld en hij had niets. En dan wil hij dat verrekenen, en dan wil hij dat samen zijn vrij te worden. En verbruikt had hij dat met drinken. En Jezus, dat schwingt het leven. Ik zei, waarom wist je niet die kredietkaart van Jezus vertalen? Schreef hem al een brief. En hij heeft hem centrum, ik zei, neem zijn certificaat met. Met zijn kopie, daar is hem een envelop, een kwark nemen. Dan laat hij een schmakke Engelse brief schrijven. En bekend wat je gedaan hast. Geeft hem dat zeugnis. Bekend die zonde. Maakt het goed. Weet je wat er passiert? Dan kreeg je van de companies allebei een brief terug. En samen hadden je gezegd, met dat certificaat strek je die alles uit. Dat is vrij. Te goede laatst weer $8.000 schuldig. Wel, ik schafte in Canada, ja. Zo had hij een samen geschaft, een tupje sport en alles betaald. En die zei, halleluja. Dit is waar God zich openbaren heeft. Gootmoaken. Dat kan een hoorde mannen zijn. En hij had maar een Walmart gestolen, ja. Hoe moet dat je doen? Al 5 jaar terug, of 6 jaar terug, wat weer. Hoe moet je dat doen? Dan ga je met de manager. Hij is niet meer door. Dan krijg je down. Ga reden, vertel hem wat je beleefd hebt.
En ik weet, hoe schaft ik die man terugkomen en zei, das manager had gezegd, du bist vergeeft, wie weet ons wenig wat dat bedoeld was. De rekening is lang hängen, zie dankbaar en vermoedig in huis. En wanneer je geld hast, dan geeft je omrot. Weet je wat, dit zijn God zijn wonder. Goedmoaken. Dit zijn je alleenheden, wat we in de Bijbel vingen. En dat is waar we God zijn wonder alle zijn. En zo'n geschichte heb ik zoveel beleefd. Een andere man, dat is ook een geschichte. Dat we een onje weet. En had met geld alle dragen dat je schaft te doen. En had zich een schoof geld en zijn account gedaan. Had het, ik weet niet hoe lang gebruikt, maar een tijd lang gebruikt. En dan had hij dat geld terug. En naar de klas en kwam naar mij en vraagde, wat maar ik doen met dit? Ik had het geld en ik weet me niet geschet, maar aan zijn rekenings wil ik dat wat je aan het terug tolen, dat hij weet dat niet aan wordt. Ik vroeg, waarom is dat, hij weet dat niet aan wordt? Nou, wil ik mijn arbeid verliezen. Nou, wat mijn vreugde aan worden, wat ik van morgen zie. Nou, wat onze kinderen weten weg zie. En al die 100 arbeiders, wat onder mij zijn, die worden alle wijzen zijn, die duif. Ja, dat is alle waarheid. En hij grabbelde, of hij dan niet moet gaan, een pleetje, somewhat zacht, terug te holen. En dan vraagt hij mij, zie God je never dan vrij? Ik zei, ik kan die niet motor spreken dat u zijn. Wens wat zegt 1 Johannes 1, wanneer we am Licht wandelen. En Johannes 3 wordt van de waarheid reden dat, daar zegt het krijgt dit, wer de waarheid deed, dat komt om Licht, dat zijn woordje openbaar worden, en die worden Godje doen. En deze geschichte ging zo. Hij wordt zich einig, you know? Stel hem dat ver, waarom moest niet hem weer dat zijn? En dan hebben we God dat. Du weet niet van hoeveel wunder durch deze Friehet, waar hij die jaf wordt passeren. En dat is wat hij vertaalt. Hij zegt, en jaren weet, naar af en zegt dat. Dit is wat mij passiert is. Ik had het geld die terug te geven, maar ik kan niet anders als ik moet die dat zijn. Dan zegt hij weer, ik wist dat. Ik luur naar deze dag, wenn ze mij thuis schoot, die op te zijn. En du bent ganz vergeeft. Ik vrij me dat du opdagen is. Zo, hier we God zien wonder. Hij dacht, Ruth hier. Dat is wat hij wil maken. En dit weer wat anders. Zo, en hij zei, en daar had God hem kracht gegeven. Nu wil een einwonder, waar hij zegt, kan ik mijn partner dat alle vertellen, de arbeider? Dan hadden ze hem eetstoon aangekracht, alle top. Dan hadden ze dan een meeting gehad en hij staat op en vertelt zijn geschichte. Zegt, ik zie schuldig. Ik heb je gestolen van deze wereld. Ik zal je weet zijn en leren oprecht zijn en ik zie dat wat schuldig zijn. Maar ik wil je zeggen, der Gottes genade is de vergeving en mijn weet heeft mij ook vergeeft. Dan had hij gezegd, en ik zie zo dankbaar dat God mij dit gewezen heeft. Dan zei hij, en dan werd er nog meer arbeid opgestaan, had hij dit gezegd. Ik wil mij ook opmerken, ik zie ook schuldig. Zo nu zegt hij, nu hebben we daar een gemeenschap en dat geschaft. We zijn alle bruiden geworden. Zo wordt het allemaal zo passeren? Nee, maar weet je wat half passeert? Dat is wel al het andere passeert. Wanneer ik had ganz thuis stond en weet, en de weet wist dat weer met mij had gezegd, wel, een beetje wijn, je kan niet zeggen, stol ik dit pas met brokken hier, waar ik dat teruggeven. Hoe dat hem weet, heeft vrede gegeven? Nou. Dan wordt hij gezegd, weet je wat? Ik kan die niet meer vertrouwen. Toen was hij nog wel los geworden. Nou ja, dan is ik nog wel los geworden. Wat houdt het met Janus? Wij niet waar dan. Dat jij me veel tussen roots. Weet je, dat is te passeren. Want we worden ons vlees nog cheriet trouwen. Daar is waar Jezus zijn verspreidingen zijn. En daar is waar deze vergevingen, daar is waar al deze verspreidingen van het ware goedmoaken is. Zo maar het zijn? No. Breid en zuster, ik zei niet hier maar te gaan goedmoaken. Ik wil je bloos vertalen. Wat van een zenuwen, wat van een grote blessings je te stich gaan, van je niet doen. Van je dat doen, dat je al dat weer vallen beleven. En dat is niet alleenheid, dat is niet gemas. En werkelijk onze zonde vergeeft te hebben. Hoe? God moet ons die vergeven? No. Hij heeft die vergeven.
En wie kan dat uitleven? Lean upon the arms of Jesus. He'll help you along, help you along. If you will trust His love unfailing, He'll fill your heart with song. Lean on His arms, trusting in His love. Lean on His arms, all His mercies prove. Lean on His arms, looking home above. Just lean on the Savior's arms. Just lean upon the arms of Jesus. He'll brighten the way, brighten the way. Just follow gladly where He leadeth. His gentle voice obey. Lean on His arms, trusting in His love. Lean on His arms, all His mercies prove. Lean on His arms, looking home above. Just lean on the Savior's arms. Just lean upon the arms of Jesus. So bring every care, the burden that has seemed so heavy. Take to the Lord in prayer. Lean on His arms, trusting in His love. Lean on His arms, all His mercies prove. Lean on His arms, looking home above. Just lean on the Savior's arms. Just lean upon the arms of Jesus and leave all to Him, leave all to Him. His heart is full of love and mercy. His eyes are never dim. Lean